mijn naam is Soufiane. Ik ben uit Amsterdam gekomen om mijn tanden bij Dental Clinics hier in Istanbul. Ik had heel veel ruimte tussen mijn tanden en nu door de E-Max lamineertreatment zien mijn tanden er nu zo uit. Ik ben aanbevolen door een vriend, die heeft het ook gedaan. Nou, mijn behandeling heeft 3 dagen geduurd en dit is het resultaat van mijn behandeling. Top service hier al. Ik wil dokter Riet bedanken en het personeel. Ja, ik ben super blij met mijn tanden en dankjewel.